Ja, welcome to the family. Dus wieso? Die is nog één van jullie, man. Robertson, CCD. Ja, als je ziet een man kijkt, soms kijkt denken man terug, like een was een lang journey, man. Zien ze. Maar zo right, man. Ik zal nog heel de tijd aankap. Zie die einde van die wereld. Die. Ja, luister. Ja. Ik sta nou hier met broer binnen mijn gedachten. Denk ik bij je gat zit ik in Wamix bij mekaar. Die pen en paper zal beschrijven. Mensen misbehave. Van hoe kom mij opportunity laat voel van mij safe. Het was je meant to be en het was je worth it. Toen ik besloot in dag dat ik hem moet niet waar ik gie. Dat is ook met gezegd, mijn broers moet niet goed op flows. Zodat ons video kan droppen, zodat ons dit kan posten. Voor allemaal wat het zien, ik salut voor jullie. Ik was ook surround, samen met verkeerde dingen. Nu zeg ik nee, dat ik hem moet bij jaar beginnen. Om mij mensen iets te zetten in die goede vullers. Maar als zo rijdt mijn broer, dat was hij nog makkelijk hier. Emotie heeft je hart wanneer dat zit die laatste niet. Maar als je weet mijn broer niet waar ze met elkaar is. Man, maak op je oor mijn broer, voor het nou te laat is. Ik rij niet meer die pijn in mijn hart mijn broer. Nog, ja, dadelijk zal ik aan nog fight mijn broer. Mijn broer die strijkers broken heavy. Mijn broer maar gaat het afswitch. Als klonk dingen wat nog komt mijn broer, ik kan niet afswitch. Van mijn tellen naffie. Mijn broer die laat me safe kap. Pen en paper altijd. Dus hoe kom ik bang mijn blazekap. Mijn boodschap nou aan God. Als dat hij mij bewaart en bescherm mij. Dwars door een jaar. Ja. Bescherm van mij. Door een jaar. Ja. Oké. Ze moet er als in belief van jou, dan zal het uitwerken jou. Moet niet nog dat doen, niet dan zeg je nee, wacht me oh. Probeer alles, kijk je zit hij even in met bro. Dat gaat vol voor jou, maar later gaat je opportunity bouwen. Ik is zo jong, kijk hoe let ik nou die allemaal verbaasd. Ik wil één dag ook zitten, samen superstars. Dus waar ik nu mijn dronken vat, in het tweede vat. Dus hoe kom ik breng maar net die boodschap in mijn hart. Mijn pijn is bij je diep, maar ook ik dacht ik zal het veel. Ja, ik vraag maar net voor God, dat mijn body nou kan heal. Alle strijkelblokken wat nog op mijn pad, nee, ons zeker ik. Soms moet je uit mijn broer, je moet me lekker tik. Mijn broer, ik is zo bij je brasie. Mijn broer, ik zoek die alsie. Ik zoek net één ding, mijn motie in van mijn tani. Mijn broer, dus waar ik nog gaan en waar hij altijd blij. Dat is Robertson, die wezel, kijk je hoor van mij.